Do you want to go to the place? Hallo, welkom bij weer een vlog. Een vervolg eigenlijk op eentje die ik vrijdag al heb geplaatst. Maar die was zo lang, en tenminste die kon zo lang zijn, dat ik dacht van ik ga er nog maar eventjes een tweede van maken. En die verschijnt dus op een andere dag. Ik weet nog niet op welke dag. Dus het zal niet een vrijdagse vlog zijn, maar dan misschien wel een zondagse. En in die zondagse vlog begin ik met... jullie kennen allemaal de crackle nagellakjes vast wel. Dat is natuurlijk helemaal niet onbekend. Het leuke is eigenlijk dat er steeds meer merken en ook wel onbekende merken of winkels met nieuwe crackle producten te komen. Dus als je er nog niet genoeg van hebt van de trend, dan heb je misschien aan deze leuke geschenkset wel iets. Die vind je bij parfumerie.nl, een webshop. Het heeft niet echt, ja, het heeft wel een merk. Evie May heet het. Ik heb ze nog niet getest, maar uit verhalen heb ik begrepen dat ze best leuk zijn. Het geeft in ieder geval wel een leuk idee. Je hebt dus een witte basis en vervolgens allerlei verschillende soorten crackletjes die je dus inderdaad kunt gebruiken over de witte. En dan heb je ook nog een topcoat die alles beschermt. Dus bij parfumerie.nl vind je een aantal van deze sets volgens mij. En waaronder dus deze. Misschien wel leuk. Als je nou toch aan het met je nagels bezig bent, dan is dit ook weer iets nieuws. En dat kennen jullie misschien wel al. Dat is Nail Rock. En Nail Rock, dat is nagel wraps voor hands en toes. Dus die kun je op je nagels en je van je handen en van je tenen gebruiken. Het zijn dus stickers. Maar stickers die wel op een bepaalde manier worden aangebracht. Je moet ze namelijk warm maken met een föhn, waardoor ze zeg maar soepel worden en vervolgens ook veel beter op je nagels hechten. Nou, dit is de panter, de gouden panterprint. En ik ga het ook nog wel uitproberen, maar heb ik nog niet gedaan. Dus binnenkort zullen jullie wellicht een tutorial zien of in ieder geval het resultaat van deze Nail Rock. Waar een hoop mensen last van hebben, dat weten jullie misschien, of misschien hebben jullie er zelf ook wel last van, is koortslip. En koortslip komt, dat is een virus dat zit in je lijf en dat kan bijvoorbeeld door de zon, zeg maar, door blootstelling aan de zon, naar boven komen. Dit is trouwens een nieuw product, Sorfix. Dat is een balsem, die kun je dus inderdaad gewoon op je lippen gebruiken, naast je lippen gebruiken. En verschillende keren per dag. En dat zou je koortslip helemaal op moeten lossen. Ik heb er zelf echt nooit, maar dan ook nooit last van. Maar mijn man wel. En daarom hebben we nu de Sorfix in huis. En die werkt prima. Hij heeft het gelukkig niet zo vaak, maar je zal zien dat je het net hebt op het moment dat het niet uitkomt. En dat is natuurlijk niet lekker. Heb je nou een huid met acne en vind je dat moeilijk om daar zeg maar make-up over aan te brengen, dan kun je denken aan een primer. Fusion Beauty is een heel mooi, een beetje high-tech cosmetica merk. Wordt verkocht onder andere bij Douglas, maar ook bij Skins. Heeft dus bijvoorbeeld deze primer. En dit is een primer voor een acne-prone huid. Dat betekent dus voor de huid met acne. En die zorgt er dus voor dat de huid... het is een gele primer. En dat betekent dat de huid met acne is natuurlijk wat rood, rozig vaak ook. Nou, en deze gele primer die neutraliseert dat rood. Ik heb natuurlijk geen acne huid op mijn hand. En die neutraliseert dat rood zoveel mogelijk. En zorgt eigenlijk voor dat de huid kalmeert. En tegelijkertijd ook zeg maar een basis is voor je make-up. Het is dus niet zo dat je geel uitslaat. Helemaal niet. Maar het neutraliseert wel het rood heel erg goed. En Fusion Beauty heeft verschillende primers hoor. Dit is er dan eentje voor de acne huid. Maar ze hebben hem ook voor de gevoelige huid. En zelf ook voor een doffe huid. En het is een hele fijne geur. Lekker zacht voelt. Nou, en de huid voelt echt enorm zacht en gladder. En toch ook weer niet. En hij is natuurlijk niet vettig. Dus je kunt hem dus gebruiken ook als je last hebt van puistjes. En wel een aanrader. Heb je nou een rode huid, zoals ik net zei, door acne. Maar je kan natuurlijk ook hebben, als je een hele gevoelige huid hebt, kan je huid ook rood worden. Dan kan je bijvoorbeeld denken aan rosacea. Dat is zo'n huid die snel rood wordt. Hè? Dus als je bijvoorbeeld je inspant of door de zon of kan op allerlei manieren zijn. Heeft Dermalogica heeft daar een hele goede lijn voor. En als je dat hebt, zo'n hele rode huid die snel vooral bij je wangen zeg maar rood opgloeit. Dan kan je dus last hebben van rosacea. En wat je dan moet doen is in ieder geval, dan heb je ook een hele gevoelige huid. En dat betekent dat je ervoor moet zorgen dat de producten die je gebruikt heel kalmerend zijn. Het moet dus niet te veel irriteren, want dan wordt het alleen maar erger. Dus je moet niet overgaan schoonmaken en je moet niet producten gebruiken die te agressief zijn. Dermalogica heeft daar een hele goede lijn voor. En die lijn die heet Redness Relief. En daar hebben ze nu ook een product bij
Dat is met een SPF 20, wat je dus een, ja, dat is een 3-in-1 moisturizer. Die kun je dus als dagcreme gebruiken. En ik heb een ander product hiervan ook geprobeerd en het is echt heel erg fijn. Ik heb geen droge of gevoelige huid die rood wordt, maar het is wel heel extreem mild en dat is echt een aanrader. Dus heb je er last van, ga dan zeker eens bij Dermalogica kijken, want het heeft absoluut is de moeite waard. Ander probleem, want ik zit een beetje in de probleemhuid. Dr. Anders Hans Schreuder die was vroeger eigenaar van Biodermal. En Biodermal is op een gegeven moment verkocht door hem aan een ander bedrijf. Maar hij maakt toch weer cosmetica, waaronder deze Scar Treatment Cream. En die is nieuw en die vermindert littekens. En die zorgt er dus voor dat je littekens hebt van bijvoorbeeld acne. Maar ook van andere, dat je deze littekens minder gaat zien. En hij heeft natuurlijk ook de befaamde littekencreme, PCLA-creme van Biodermal ontwikkeld. Dus ik heb eigenlijk wel goede hoop dat dit ook een heel mooi product is. Er zijn nog meer andere producten, er zijn nog meer producten van zijn hand. Binnenkort daar weer meer over. Nou, een ander eng ding is dit. En wat is dat? Een soort martelapparaatje heb ik maar laten vertellen. Het is dus een dermaroller. En een dermaroller, ik heb hem nog niet uitgepakt, maar ik heb hem wel al een keer uitgeprobeerd. Een dermaroller is een rolletje met allemaal kleine naaldjes. En die naaldjes zijn heel kort, waardoor je zeg maar, heel ondiep in de huid komt. En deze die is... Ja, ze hebben afmetingen. Dat kan ik natuurlijk nu weer niet zien. Maar het staat hier niet op. Het is dus zo dat je normaal gesproken gebruikt dit in een kliniek. Maar deze dermarollers kun je dus ook thuis gebruiken. Mits je dat wel op een juiste manier doet. En dat ga ik jullie binnenkort eens even voordoen. Het is dus zo dat je echt met naaldjes in je huid prikt. En het zijn titanium naaldjes. Dat betekent dat ze heel sterk zijn. En inderdaad niet snel zelf beschadigen. Waardoor ze ook niet jouw huid kunnen beschadigen. Nou, deze titanium rolletjes, zeg maar, die naaldjes, die maken minuscule gaatjes in de huid. En als ze dat dan gedaan hebben, dan breng je dus de treatment, bijvoorbeeld deze, die zorgt ervoor dat je, het is eigenlijk een serum, die zorgt er dus voor dat je huid verstevigt. En ik heb ook nog eentje die de huid extreem hydrateert. Nou, en vervolgens de Hydra 8 BA, B5 en de Firma Derma. En vervolgens neemt je huid dat dus heel goed op. Nou, deze dermarollen kun je plaatselijk gebruiken. Bijvoorbeeld als je ergens rimpeltjes hebt of als je littekens hebt die je wil laten genezen. Dan kun je dat hiermee gaan doen. Dus binnenkort ga ik dat doen. Ik ben er een beetje bang voor. Maar we gaan het toch maar proberen. Ander leuk merk wat nieuw is bij Ici Paris binnenkort is Kirines. Ik kan het niet uitspreken, Kirines. En dat is een soort spa behandelingsproducten die je kunt gebruiken voor een spa thuis. En een van de fijnste producten die ze hebben, ik heb het al uitgeprobeerd, is de Sauna Visage. Dat is echt heerlijk. Dat zijn van die, het zijn zeg maar tabletten. En die tabletten die doe je dus in heet water en vervolgens ga je met je gezicht in een kom met heet water en vervolgens ga je met je gezicht boven die kom met heet water doen. Je moet het geen gekookt water, dat is te warm, maar wel goed warm water. En vervolgens gooi je er zo'n bruistabletje in, zo eentje. Nou, en dat ruikt natuurlijk, ruikt nu al lekker, maar het ruikt dus heel erg heel lekker. En je gaat dus inderdaad een minuut of vier, vijf met een doek over je hoofd het liefst goed boven die kom zitten. Zodat het lekker gaat broeien en het sauna effect. Ja, en vervolgens kun je natuurlijk verder behandelen met andere producten van Kirines. Dat zou ik jullie binnenkort gaan vertellen. En er zijn nog meer hele fijne producten. Het is best wel voedend en hydraterend. Het zijn best wel, maar het is echt een comfortabel gevoel geeft het aan het einde van zo'n behandeling. Dus dat is heel erg de moeite waard. Kijk, ik kom weer een beetje bij de make-up. Dus dan bij de make-up. Ik heb jullie deze al een tijdje geleden laten zien. Ik laat hem nog even zien. Binnenkort in de winkel de Maison Lancôme Blush. Mooi is die, hè? Met de Eiffeltoren. En dat is ook van de zeg maar, speciale Saint Honoré collectie. En er hoort ook deze mooie rood bij. Rode nagellak. En dan hebben we binnenkort voor jullie voor Collistar. Hebben we ook de make-up collectie. En daar hoort dit palet bij. Ik zal het even opmaken. Goed. En dat is een blush. En even kijken hoor. Oogschaduw. En ook nog een lipproduct. Dat rode dingetje. Zien jullie hem? Met kwastjes. Binnenkort. En van Collistar heb ik ook nog nagellakjes. Kijk, we zitten in de blauw. En we blijven in blauw. Maar er is meer. Want er is ook groen. Mooie glitterende nagellakjes.
En wat hebben we dan meer? Dan doe ik nog binnenkort een review van de nieuwe Fresh Fur van Max. Waar Carice van Houten het gezicht van is. Lekker fris. Fresh. Ja, kan ook niet anders. Dan hebben we binnenkort ook nog een review van de Rimmel Volume Accelerator Mascara. Met de hele grote borstel. Die geeft volume. Nou, ik weet niet wat hij allemaal doet. Hij doet van alles. Dan heb ik binnenkort ook nog een review van het Skin Bleach Mask. Van Rodeo. En het Skin Bleach Mask, dat zorgt dus ervoor dat je huid weer egaal wordt. En pigmentvlekken weggaan. Nou, dat vind ik goed. En dan heb ik hier nog een zakje. En in dat zakje zit de producten van MAC Make Me Over collectie. Waaronder deze Purple Majesty nagellak. Donkerpaars. Je ziet hem bijna niet. Zo donker is hij. En deze vind ik zelf heel erg mooi. Dat is wel heel bijzonder. Nee, deze niet. Ja, deze ook trouwens. Wacht even hoor. Sorry. Dit is de Peach Stok lipstick. Dit is echt de meest perfecte nude lipstick. De Peach Stok. Hij is een beetje mattig. Hij zit in de vaste collectie. Ja, je ziet hem natuurlijk niet zo goed. Hele mooie nude. Dus als je een nude zoekt, moet je zeker deze proberen. Wil je nou geen nude, maar lekker wat opvallends, dan moet je voor de Prince Noir lipstick gaan. Dat is deze. Heel donker. Bijna paarsachtig zwart lijkt hij. En eenmaal op de hand geswatcht is hij toch donkerrood. Deze kleur is heel veel gebruikt tijdens een heleboel modeshows. Tijdens de Fashion Week van zeg maar het voorjaar. Voor deze herfst en winter. Dus dat is ook wel echt de trendkleur. Nou, binnenkort meer over de MAC Make Me Over collectie. Want hij is, er zitten nog veel meer spulletjes in. Ik geloof dat ik hem maar mee. Ja, ga ik hem mee stoppen? Ja, ik geloof dat ik hem even mee ga stoppen. Deze vlog is ook weer af. Er zijn heel veel spullen laten zien. En nou, ik hoop dat jullie het leuk vonden. En volgende week zien jullie vast weer één of misschien wel twee. Maar waarschijnlijk gewoon één vlog met allerlei nieuwe dingen die we dan weer binnen hebben gekregen. Tot snel. Doei! Hi, ik ben nog eventjes terug, want ik was nog iets vergeten. En dat ga ik even snel laten zien. Dat is de Benefit skincare lijn. En misschien hebben jullie hem al gezien, want we hebben hem al geïntroduceerd. Het is in ieder geval een schattige, super schattige verpakking. Heeft de lijn. En binnenkort vind je ze vanaf september in verschillende Benefit filialen. Niet allemaal, of nee, ik zeg het verkeerd. Niet Benefit filialen, maar Sephora filialen. Niet allemaal in Utrecht, in Rotterdam. In Den Haag volgens mij. En binnenkort ook bij Douglas in Den Haag. Jammer dat het weer ook in Den Haag is. Want dan zou ik zeggen van kies dan een ander filiaal. Maar dat komt dan binnenkort meer. Want Benefit gaat buiten Sephora nu inderdaad ook. Bij verschillende filialen van Sephora. Parfumerie Douglas worden verkocht. Sorry. Nou, de verpakkingen zijn sowieso echt heel schattig. Want wat hebben ze nou gedaan? Ze hebben zeg maar het glazen flesje voorzien van een lijkt wel kurk. Maar het is het niet hoor, want het is gewoon een plastic, een kunststofdopje. Maar het heeft dus inderdaad wel het idee van een kurkje, wel heel leuk. Nou, wat voor producten vind je er nou in terug? Je vindt er een bijvoorbeeld deze. Dit is de Triple Performing Facial Emulsion. Dat is dus een dagcreme, maar dan een licht in lichte vorm. En even wachten. Een beetje vloeibaar is die. Die is dus inderdaad voor de huid die wel ja, natuurlijk gewoon vocht moet kan gebruiken, maar niet te rijk moet zijn. Heb je nu een droge huid en dan moet je bijvoorbeeld de Total Moisture Facial Cream gebruiken. En het nadeel daar weer van is dat er geen SPF 15 in zit. Dat is wel een beetje jammer. En je gebruikt dus niet de producten gecombineerd. Dat zou gewoon te veel van het goede zijn. Dus heb je een zeg maar een normale tot vette huid, dan ga je dus voor de emulsion. Heb je een droge huid, dan ga je dus voor de Total Moisture Cream. Maar dan moet je daar weer een SPF 15 of in ieder geval een SPF product over gebruiken. Nou, wat we ook hebben is een facial wash. Een gezichtswas, one step gentle facial wash. Het is zo dat je daar je gezicht mee wast, niet je make-up mee afhaalt, want dat doe je eerst. En, maar je kunt dus wel je gezicht mee reinigen. Ik vind zelf dat hij goed reinigt, maar hij geeft wel een beetje een droog gevoel. Een beetje, hoe noem je dat, squeaky hè. Dus dan voel je het een beetje, niet zo lekker glad, maar net een beetje te stroef om glad te zijn. Dit is een, ik sta test erop, maar het is gewoon een normaal product. Dat is een facial exfoliator, dus dat is een scrub. Maar wel een hele zachte scrub. Dus geen grove scrub, wel goed om de dode huidcellen te verwijderen. Dat is natuurlijk prima. Even kijken hoor. Dan hebben we nog een oogcreme. Die zit ook wel in een heel schattig potje. Dat is deze. De oogcreme vind ik trouwens niet zo heel prettig. En dat komt vooral omdat hij echt niet lekker ruikt. Hij is echt...
Ja, ik wou zeggen, hij stinkt bijna. En dat is niet prettig om op je oog, onder je ogen te smeren. Verder vind ik het geen hele speciale oogcreme. Ik bedoel, ik ben wat ouder natuurlijk. Maar ik vind hem niet echt, niet echt heel bijzonder. Wat ik wel een heel fijn product vind, zijn deze twee producten. En dat is leuk. Ja, leuke verpakking. Dat is de make-up remover. Die zit trouwens in niet in een glazen fles gelukkig, maar in een kunststoffles. Make-up remover is eigenlijk een micellaire lotion. Dat is eigenlijk gewoon één lotion die er alles van je gezicht afhaalt. En doet het eigenlijk goed. Dus dat is zeker een fijn product. En mijn andere favoriet is de Moisture Prep Toning Lotion. En die zit ook in. Dat is, die gebruik je dus weer na dat je je gezicht gereinigd hebt. Een toning lotion. Nou, die is echt heel fijn. Ruikt lekker. Voelt goed aan. En dan hebben we nog één product waar ik echt verliefd op ben geworden. En dat is deze. Dat is de Ultra Radiant Facial Mist. Nou, dat is heerlijk. Zeker in de zomer. Dat is een hydraterende mist die je over je gezicht kunt gebruiken. Nou, al met al zijn het echt leuke producten. En ik ga het binnenkort meer over vertellen. Over, zeg maar, over reviewen. Een review over maken. Dit was de eerste introductie. Alleen maar op een enkel plaats te verkopen in Nederland worden ze verkocht helaas, maar dan hebben jullie ze wel alvast eventjes gezien. Nou, ik zie jullie snel, nu ben ik er echt klaar mee. Doei! Do you want to go to the plage with me?